is toch wel handig, een achterhoedkijkspiegel op de boert, hè? Ja, ja. Anders wordt het helemaal niks. Zit er ook een rem op? Nee, dat moet gewoon zo. Goedemorgen. Goeiedag. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Goeiedag. Zo te zien komt u terug. Ik kom terug, ja. En u bent van de roeivereniging. Ja. Eneas. Aeneas. Aeneas. Eneas, Aeneas. Wat betekent dat? Dat is iemand uit een Griekse sage of legende. Uit de oude mythologie. Is dit paradijselijk op dit moment? Of, Ja, dit is wel bijna goed, ja. Het wordt bijna te warm, maar... Nu al? Nu al, ja, ja. Hoe laat bent u opgestaan? 5:30. Geen moeite mee? Nou, roeien was altijd leuk, hè? Dat is niet altijd leuk, maar het was altijd leuk. Als je nou straks thuis aan de koffie zit, dan denk je, ja, was toch wel fantastisch. Oh, maar dus dit was niet... Nou, sommige stukjes zijn niet echt aangenaam. Want? Nou, als je hard trapt, doet het pijn. Hè? Ook aan de jaren tellen dan? Of, Dat ook, ja. Ja? Ja. Maar hoe lang roeit u al? Nou, ik heb 5 jaar geroeid toen ik studeerde in Wageningen. En toen heb ik eigenlijk 30 jaar alleen maar gefietst. En een jaar of 10 geleden ben ik weer begonnen. En waarom weer begonnen met roeien? Nou, het is een beetje oude liefde, hè. En, maar ik zou maar zeggen, bij burgerverenigingen, als je het vergelijkt met studentenverenigingen, dan studentenvereniging roei je eigenlijk al vrij vlug in goed materiaal. En ik had eigenlijk een beetje het idee dat bij burgerverenigingen zoals dit, dat het dan ja, allerlei gedoe met examens en weet ik veel, voordat je in behoorlijke boten mag varen. Maar dat viel eigenlijk mee. Dat viel eigenlijk mee. Ja. De club bestaat 40 jaar, hè? Ja? Hebben ze dat al gevierd of gaat dat nog gebeuren? Nee, dat moet nog gebeuren. De belangrijkste dag is 16 juni. En wat gaat er dan gebeuren? Als het goed is onderlinge wedstrijden en een barbecue en een feest. Maar er komen geen roeiers van naam of zo? Nee, die hebben we ook nauwelijks. Of niet eigenlijk. Nee, maar Nederland is wel een land van roeiers. Ja, het wordt steeds meer. Ja, maar ook als ik me de afgelopen 2 decennia herinner, zie je wel eens Ja. heel vaak goede roeiers op grote evenementen. Ja. Waarom is Nederland een roeiland wat meetelt? Waar zou dat aan kunnen liggen? Nou, ik denk dat in het algemeen het topsportklimaat in Nederland redelijk goed is. Er wordt gewoon veel gestimuleerd om te bewegen en sport te doen. Ik denk dat we voor een deel ook onze bouw mee hebben. We zijn lang. Ik ben maar een klein mannetje met 1,85 in de roeierij. Dus ik ben 10 centimeter kleiner, dus daar zou ik nooit een goede roeier mee kunnen worden. Nee, ik zou maar zeggen, voor dames ligt de limiet eigenlijk al zo op ongeveer 1,80. En dat heeft te maken, waar heeft het dan de overbrenging van kracht op de roeispaan of zo? Het is voor een belangrijk deel de haallengte die een hele belangrijke rol speelt. De haarlengte? Haallengte, de lengte van het blad in het water. Ik dacht dat wel zo lang haar heeft u helemaal niet. Nee, het moet nog iets korter. Maar de haallengte. Ja. Dus hoe langer dat je bent, dus langere benen, langere armen, des te groter is de slag die je kunt maken. Ja, je komt verder voor. Je armen zijn langer en je kunt verder oprijden. Ja, ik snap het. Ja. En als je groter bent, ben je over het algemeen wat sterker. U heeft een speedcoach. Ja. Wat doet hij? Die geeft de snelheid aan en het tempo, dus het slagenaantal. Ja, nu niet, maar als je dus... Hier? Dat registreert hij Ja, allemaal. er zit hier een magneetje met een sensor en er zit onder de boot een impelletje of een propelletje. Met een sensor en die registreert de snelheid. Waar komt u oorspronkelijk vandaan? Als ik vragen mag. Niet hier vandaan. Nee. Ik kom oorspronkelijk uit Rotterdam. En hoe bent u ooit in Wageningen gestudeerd? Ja, toen weer terug even een jaartje naar Rotterdam en toen voor het werk hierheen. Bij Rockwool. In de tuinbouwbranche bij Grodan. En wat deed u dan precies bij dat bedrijf waar we niet nog een keer de naam van noemen? Oh. Ik was technisch productmanager. Productmanagers zitten vaak in de marketinghoek. Dus adverteren, promotie, dat soort zaken. Maar technisch productmanager is eigenlijk de link tussen verkoop en productie. Dus zaken als producten ontwikkelen, producten die ontwikkeld zijn in productie implementeren. Maar bent u veel op pad geweest ook?
voor het werk? Ja. De hele wereld over? Nou, nee, niet zozeer. Nee. Nederland is een tuinbeland, hè. Dat betreft hoe je dan ook ja, niet zo ver. Dus veel het Westland, Venlo, maar ook wel inderdaad Polen, Denemarken, Spanje hebben we productie gehad. En is het werk nu klaar? Het werk is klaar, ja. Hoe lang al? 5 jaar. Dus nu hoef ik alleen maar te roeien. U ziet er nog zo, nou ja, toch wel jeugdig en afgetraind uit. Is dat belangrijk voor u om dat toch een beetje bij te houden? Ja, maar daar heb ik nu ook de tijd voor. Hoe lang bent u op het water geweest? Uurtje? Even kijken, ik was 7 uur op het water. Ja. En er gingen er net 2. Ja. Is roeien, ja, u zit nu in een, hoe noem je deze? Een skiff. Een skiff. Ja. Is dan roeien toch wel ook een beetje een solitaire sport? Nou, ja. Nou, het kan alle twee. Kijk, als je inderdaad een beetje solist bent, dan ga je dit doen. En je kan ook in een 2, een 4 of een 8 roeien. Maar u bent meer iemand die gewoon lekker graag in zijn eentje op het water is? Ik ben een beetje de koe naast de kudde, ja. De koe naast de kudde? Ja. Maar ook een beetje de koe die voor de kudde uitloopt? Oh, in sommige opzichten wel, ja. Of loopt u ook wel eens achter de kudde aan? Ja, maar minder dan daarvoor. Maar dan ben je toch lid van een vereniging. Ja. Maar bent u iemand die toch ook wel komt, gaat roeien en dan ook weer gaat? Of hangt u ook wel eens aan de bar? Nee, ik kom, ik roei en ik ga. Ik ben geen verenigingsmens. Want? Ja, ik vind mensen niet zo interessant over het algemeen. Want? Want? Waarom? Ja. Ik heb genoeg aan mezelf. Heeft u een gezin? Ja. Ja? Kinderen? Twee dochters, ja. Maar u bent altijd wel een beetje een Einzelganger geweest? Ja. Vroeger ook al? Ja, het is een beetje op en af gegaan. Ik heb het idee dat ik nu niet meer werk iets socialer ben, omdat ik dan van mijn werk al wat minder onder de mensen ben. Maar u zoekt ze niet bewust op? Nee, nauwelijks. Nee. Als we op vakantie gaan zoeken we ook altijd gewoon een hele rustige plek. En als we zin hebben om mensen te zien, dan kun je ze altijd nog op zoek. Dat is waar. Ja, en uw vrouw die heeft dat ook. Die houdt ook van rust. Ja. Wij doen ook een beetje living together apart, hè. Oh, zij heeft ook haar eigen dingen? Ja. Wat doet zij dan bijvoorbeeld graag? Veel knutselen en dat soort zaken. En hoe lang bent u samen? Vanaf 77, dus 40 jaar aan het eind van het jaar. Gaat u dat nog vieren? Misschien. Of... We zijn op vrijdag de 13e getrouwd, dus elke vrijdag de 13e vieren we wel zo'n beetje. Maar... Was dat bewust of is dat puur toevallig zo? Nou, het was een beetje toevallig. Het was een van de gratis dagen die beschikbaar was en verder niemand durfde dat te kennen. En wij hebben het alibi al ingebouwd, hè? Ja. Maar nooit spijt van gehad? Nee. Ja, ook dat gaat natuurlijk een beetje op en af, maar in de grote lijnen, nee, prima. Ja. Heeft u, ondanks het feit dat u graag op uzelf bent, heeft u mensen waarvan u zegt van dat is echt iemand waar ik op kan bouwen, dat is echt een goede vriend? Nou, goede vriend, wat nog uit Wageningen een paar en hier bij de vereniging enkele. Onder andere die chauffeur die net wegging. Oké. Hoe is het leven voor u? Wat voor cijfer geeft u het leven? 8. Een 8? Ja. Ah, is toch mooi? Ja. Wat is het mooiste uit uw leven tot nu toe? Nou, een hele tijd is, zal ik maar zeggen, mijn studietijd het mooiste geweest in Wageningen. Daar had je nog de tijd voor toen. Daar heb ik 10 jaar gezeten. En ja, de eerste periode in mijn werk hier in Roermond was leuk. Dat was echt pionieren, een heel klein clubje. De zaak opzetten, allerlei nieuwe dingen. Iedereen deed alles, iedereen viel voor iedereen in en ja, dat was leuk. En dit is fantastisch omdat ik gewoon nu de vrijheid heb. Ja.
En in de winter is het fietsen? Maar ook wel roeien. Als het niet vriest. Echt waar? Ja. Anders maak je in de zomer niks klaar natuurlijk. Hè. Maar hoeveel roeiers zijn er die dan ook echt in de winter roeien? Nou, ik denk een stuk of 10. Dat zijn de Ja. echte, dat zijn de Ja, echte tryhards. je hebt echt, zou ik maar zeggen, dit is een vereniging. Er zijn een aantal mensen die hebben vroeger geroeid, die zijn er nog alleen maar lid voor de gezelligheid. Dan zijn er mensen die roeien in de zomer als het mooi weer is, 1 keer in de week of zo. Sommigen roeien iets meer en dan, ja, dan langzamerhand wordt het steeds minder. En in de winter dan zijn er maar een paar. Hoe vaak zitten we in de boot in de week? 3 keer, 4 keer. Een keer fietsen en dan... Hoe ziet de rest van de dag eruit vandaag? Eh, Want het wordt warm, hè? Ja, koffie drinken. En nog eventjes Waalse Pijl kijken van gisteren. Krant lezen. Tuinieren. Ik moet nog wat laswerk doen. Oh, dat is ook wel een beetje handig. Ja. Laswerk aan, Nou, oud autootje. Nee. Een kooi om stoeptegels in te zetten om auto's uit de tuin te houden. Ik woon vrij kort aan de weg en er raakt nog eens een auto de weg kwijt. En die landt dan in mijn bloembakken voor. En dan maak ik een kooi en dan gaan 10 stoeptegels in. Dat is ongeveer 300 kilo. Dat is toch redelijk remmerleeg. Ja. Is dit de plek waar u blijft? Limburg, Roermond? Nee, niet speciaal. Nee, Ooit nog eens een keer terug? nee naar het westen absoluut niet. Nee. Als we weg zouden gaan, zouden we naar het noorden gaan. Zeg maar boven de rivieren, een beetje oostelijk van Amersfoort, een beetje die hoek, Gelderland, Overijssel, Drenthe. Want? Ja, je zit iets centraler. En je zit natuurlijk inderdaad, kijk in de regio zit je hier natuurlijk wel erg centraal, maar in Nederland, ja, ik ben toch redelijk op Nederland georiënteerd en dan zit je toch iets makkelijker en zo. We gaan graag naar de Wadden op vakantie en ja, dat vind ik gewoon ver van hier. De Wadden in de winter, Nee, in de zomer. in de zomer. Nou, in de voor- en na-zomer meestal. In september gaan we weer naar de Schelling toe, vorig jaar Schiermonnikoog. Ik vond de Wadden in de winter altijd leuk. Ja, daar ben ik ook wel geweest. Hebben de eilanders ook tijd voor je? Komen ze bij je zitten met een borreltje? Oh nee, dat is, Ja, ja. dat is wel niet uw ding.